Zondagmorgen. Het licht begint te wandelen en raakt de dingen aan. Wij zien het vroege brood gedoopt in de zon. Jullie hebben het witte kleed gespreid en zetten de grassen in een glas. Dit is de dag. Dit is het moment van stilte en rust waarop jij kan rusten. De handpalm geopend naar het licht. Jammer is het. De hele week prachtig weer, hoogzomers en oeral mocht nog net niet doorgaan. Hoe bijzonder is het dat de gasten, trouw als altijd, theaterminnend Nederland, dat die er wel zijn. En het toch oeralse sferen op het eiland voelbaar zijn. En net als altijd is alles anders met Oeral. En juist daarin zijn we met z'n allen het laatste anderhalf jaar flex geworden, coronatijd. Ik hoorde iemand zeggen, dit jaar weer geen voorstellingen. Maar ik geniet nu van de voorstelling die Oeral overal is. Je hoeft er geen kaartje voor te kopen, er is geen applaus, geen recensie, maar het is zo mooi. Het is het pure natuur, het eiland zelf, de vogels, de wind, de zon, de maan, de zee, het strand, het knisperende schelpenpad en nog veel meer. De voorstelling die begin nog einde kent. En we komen gewoon aan het einde van de middag op het groene strand gezellig bij elkaar. Deze keer is ook voor onze tv-viering de plek anders. Niet onder het dak van de oude Muslimse kerk, maar de Schelling TV heeft gevraagd of wij nu naar hun locatie willen komen, want de camera's stonden hier nou een keer al klaar voor de opnames, wel zo praktisch. En waar zijn we? We zijn in de tuin, in de pluktuin, op de oostkant van het eiland. Een mooiere locatie kun je misschien voor het verhaal van geloof en leven niet denken. Deze plek is voor deze viering onze groene kathedraal in de open lucht. Het mooie van Oeral vind ik altijd hoe er op alle mogelijke manieren gespiegeld, gespeeld wordt, geacteerd, gezocht naar zin en samenhang. Acteren, dat is de werkelijkheid present stellen en de toeschouwer iets laten zien wat zij nog niet eerder zagen, zodat je je verbaasd, verwonderd vragen stelt. In die zin zijn kerk en theater, theater en kerk altijd heel nauw verbonden geweest. Ze zeggen wel eens dat het allereerste theater in de kerk begon. Maar volgens mij begon de allereerste liturgie midden in de natuur, in de tuin van in den beginnen. Onze voeten staan op kostbare grond. Het dak is de hemel. En het vleugje wind, de adem van de geest, kan niemand vangen. Maar die warme wind is zonder woorden, vol gezangen. En veel dichterbij dan je denkt. Joris Linsen en Karamba verzorgen de muziek. Joris, Kees, Erik, Marcel, welkom, mooi dat jullie er zijn. Sabine Hettema en Tini Melissen vertegenwoordigen met z'n tweeën de Raad van Kerken op de Schelling. Mijn collega Ernst Somers heeft vakantie en ikzelf, Mathilde de Graaf, mag u voorgaan. En u bent er ook, ingelogd op welk moment ook maar.
dichterbij, heel dichtbij, dankzij de techniek en het camerawerk. En de kaars van de Oecumene die brandt op onze groene witte tafel. Licht van Gods grote licht, Gods liefde. Om te delen, om te leven, om te zingen, vanwege alles. Welkom in deze groene, hoopvolle viering. Ons vertrouwen richten wij op de eeuwige, onze God. Elkaar begroeten wij in de naam van de ene die liefde is. Genade zij u en vrede. Ons hele bestaan wordt omarmd door uw liefde. Uw nabijheid groeten wij. Goede God, onze ziel zoekt naar vrede. Onze ogen het licht. Onze mond smacht naar vers water. Onze oren reiken naar op waarheid. Ons hart verlangt naar genegenheid. Alles in ons verlangt om dichterbij te komen. Bij elkaar, bij u. Samen zoeken we naar vaste grond en roepen u aan. Amen. Kan het nou wel of kan het niet? Hoe dichtbij mag je komen? Kun je komen? We willen zo graag dichterbij. Wel, er is een hoop verdriet en er is een hoop plezier. Maar zolang ik dat niet zien kan, waar deed ik dan toch hier? Hoe meer de zon ging schijnen, des te meer viel de regen me op. En in het aangezicht van fijne dingen, begon er toen een liedje te zingen. Kom, kom, kom niet al te dichtbij. Ik kan het risico niet nemen, om iets te veel te geven van mij. Kom, kom, kom niet al te dichtbij. Ik kan het risico niet nemen, iets te veel te geven van mij. Wel, er is een hoop gewonnen van wat ooit verloren was. En ik loop steeds op mijn tenen, want hoe hou je zoiets vast? Ik zit naar mezelf te kijken, wat doe ik en waarom? Elke dag leef ik 25 uur en wat is het vreselijk krom. Kom, kom, kom niet al te dichtbij. Ik kan het risico niet nemen om iets te veel te geven van mij. Kom, kom, kom niet al te dichtbij. Ik kan het risico niet nemen om iets te gaan geven om jou. Wel, er is een hoop gewonnen en wat eens gebeuren zal, is dat ik jou zal vragen om hier te willen zijn. Zo dicht als jij maar kunt en zo vaak als jij maar wil. En ik schrik niet van je handen, van je woorden, van wat je voelt. Kom gerust dichterbij. Ik wil je nu ontmoeten, nee ik ben voor jou niet bang meer. Kom gerust dichterbij. Ik wil je tegenkomen en ik durf van jou te dromen. Kom gerust dichterbij. Ik wil je graag ontmoeten. Nee, ik ben voor jou niet bang meer. Kom gerust dichterbij. Kom naar mij. Kom naar mij. Kom dichterbij. Het verhaal van die allereerste tuin in het begin, Genesis 2. Dit is de geschiedenis van de hemel en de aarde. Zo ontstonden ze, zo werden ze geschapen. In de tijd dat God de Heer de hemel en de aarde maakte, groeide er op de aarde nog geen enkele struik,
en was er geen enkele plant opgeschoten. Want God, de Heer, had het nog niet laten regenen op de aarde. En er waren geen mensen om het land te bewerken. Er was enkel zand. Zand en nog eens zand. Wel was er water dat uit de aarde opwelde en de aardbodem overal bevloeide. Toen maakte God de Heer de mens. Hij vormde hem uit stof, uit aarde en blies hem levensadem in de neus. Zo werd de mens een levend wezen. God de Heer legde in het oosten in Eden een tuin aan. En daarin plaatste hij de mens die hij had gemaakt. Hij liet uit de aarde allerlei bomen opschieten die er aanlokkelijk uitzagen met overheerlijke vruchten. En in het midden van de tuin stonden de levensboom en de kennisboom van de kennis van goed en kwaad. Er ontspringt in Eden een rivier die die tuin bevloeit. En verderop vertakt die zich in vier grote stromen. Eén daarvan is de Pison, die stroomt om heel Gawila heen, het land waar goud gevonden wordt. Het goud van dat land is uitstekend en er is ook balsemhars en onyx. De tweede rivier heet de Gihon, die stroomt om heel Nubië heen. En de derde rivier heet Tigris. Die loopt ten oosten van Assyrië. En de vierde tenslotte is de Eufraat. God de Heer bracht de mens dus in die tuin van Eden. Om die te bewerken. En om erover te waken. Om die tuin te behoeden en te bewaren. Lied 791, liefde eenmaal uitgesproken. Dichterbij kunnen we niet komen. Scheppen is het onzichtbare zichtbaar maken. Dus in het zichtbare de schepping en de schepper herkennen. Als vanzelf kom je dan uit bij de tweede verhaal in de Bijbel dat vertelt over hoe het leven ontstond, ontstaat en telkens weer opnieuw iedere dag ontstaat. Voor alles is God. De aanwezige, de eeuwige, de schepper, hij of zij die er zijn zal, die zich niet laat vertalen met geen enkele naam, omdat geen enkele naam alles zegt, die zich laat duiden met licht en vuur en kracht en liefde in het kleinste, het allergrootste. God is God. Deze God boven de rondom in
alles wat is en zijn zal. De diepte, essentie van het leven zelf. En van het leven van ieder mensenkind. Wat is er? Wat was er? Wat zal er zijn in de geschiedenis van het leven van de mens? Eerst die grond, die aarde, dat zand, kurkdroge aarde, stoffig woestijnzand, een dorre doodse steppe. En dan een nevel, water, een bron die het zand vochtig maakte en kneedbaar. En daarna komt de schepper, gaat als een vader of een moeder op zijn knieën zitten, boetseert met zijn eigen handen een mens, gaat er met zijn gezicht op liggen en blaast er van zijn eigen adem in. Geest, kracht, vuur, passie. En de mens hapt naar lucht, wordt een levend wezen. God zij dank. Licht, aarde, water, lucht. Lucht, water, aarde, licht. Aarde, water, lucht, licht. Aarde, water, lucht, licht. In die samenhang van de elementen heeft alles wat groeit, bloeit, leeft elkaar nodig. Hoe bijzonder, God zij dank. Dat zand, die grond, die droge aarde. Zand alleen is natuurlijk helemaal niks. Wie om zich heen kijkt, iets ziet van de wijze waarop het ons vergaat of van de wijze waarop wij vergaan, kan iets van deze woorden begrijpen. Dat zanderige materialisme, als dat het alleen is. Het is heel goed mogelijk dat we wel bestaan. De status is er wel, druk met van alles, maar dat we niet leven. Dat je niet doet wat je graag zou willen doen in je leven. Dan ontbreekt het vuur, de geestkracht, het enthousiasme. Dan leven we wel, maar dan blijft alles zo plat, horizontaal en vlak, zo weinig verdiepend, zo niet. En dan is het in overdrachtelijke zin dood met ons. Zonde van de tijd. Dan gaat God zijn adem inhouden. En dan dat water. Want zand, aarde, grond is helemaal niks zonder het water. Maar ook het water is niks zonder de aarde. Stel je nou voor dat het water geen bedding vond, of dat de zee hier op het geen strand vond. Het zou me stromen en stromen en uiteindelijk verstromen. Overdrachtelijk, in het leven van iedere dag, die eindeloze gesprekken, die maar voortkabbelen en die maar wat verwateren, al dat gedoe onder de zon dat nergens landt, doordat de aarde en het water samenkomen, het land en de zee, wordt de aarde een akker vruchtbare aarde. De aarde zonder water is een wereld die dor is. Dan gaat iedere mens alleen maar zijn eigen gangetje. Alles is zoals het is en that's it en we gaan nergens naartoe. Niks groeit zonder zuurstof, zonder lucht. Wij zijn niet geschikt voor geen enkele lockdown. Wat heerlijk als je je raampje weer open kunt zetten of gaat wandelen in de frisse lucht. Heerlijk dat het weer kan. Daar knappen we als mensen weer van op. Heerlijk ook als iemands houding of een opmerking lucht geeft. Maar als alles alleen maar lucht zou zijn, dan zouden we gaan zweven. En dan komen we uit bij woorden als lucht en leegte. Of erger nog gebakken lucht. Wat een poeha. Onder zoveel dingen zit helemaal niks. We zeggen ook wel, oh die en die, hele hoop lucht. Of dat zijn zulke zweverige types. En dan weten we precies wat we daarmee bedoelen. Namelijk, je moet wel met je beide voeten op de grond blijven staan. Pas als de lucht in en uitgeademd wordt, schept zij leven. God zij dank voor de levensadem die van andere orde is. Een wonder. Licht, aarde, water, lucht. Lucht, water, aarde, licht. Aarde, water, lucht, licht, licht. Aarde, water, lucht, water, aarde, lucht. Licht, aarde, water, lucht, water, aarde, lucht. In die samenhang van die elementen heeft alles wat groeit en bloeit en leeft elkaar nodig. En ze zijn er voor ons allemaal. Het is gratis en voor niks.
En het zal in al die kleine en grote dingen van ons mensenleven, dat durf ik wel te beweren, aankomen op het evenwicht, de balans tussen die vier elementen. Let er maar eens op. En als dat gebeurt, dan gaan er vruchten groeien. Zoete vruchten. En anders zijn ze wrang, zuur of niet rijp. Wij kunnen werken met de elementen, maar de elementen zelf zijn groter dan jij en ik en worden ons geschonken. Onze voeten koesteren de kostbare aarde. Want deze aarde is de plek waar we staan, waar we zijn, waar we mogen zijn om het spel, de muziek, het theater van het leven te beleven. Een plek om te leven. Waar dan? Wat is het podium? Een tuin, een prachtige tuin. Maar wie heeft het toch steeds over een paradijs? Het is een tuin, een woon- en werkplaats, een stukje goede aarde, een land van belofte. Geen sprookjeswereld uit een plaatjesboek, maar een land van belofte. Die aardeplek is de plaats van waaruit die grote rivieren, de wateren vloeien die de wereld vruchtbaar maken. Het kloppende hart van de aarde. En precies op die plek staat de mens. Heel dicht bij de bronnen. Het is heel griezelig. Want wat de mens is en hoe de mens doet, daar komt het wel op aan. Licht, aarde, water, lucht, lucht, water, aarde, licht, aarde, water, lucht, licht, aarde, water, lucht, licht, licht, aarde, water, lucht, water, aarde, licht, lucht. Wat wij doen met die elementen kan dus het hele leven, de hele tuin van de schepping beïnvloeden. Als de balans verstoord wordt, kan er in het groot en in het klein zelfs iets dodelijks van uitgaan. Niet één keer, maar steeds opnieuw. Als we toch iets leren of hebben geleerd van deze coronatijd, en je mag hopen dat dat zo is, dan mag dat het wel zijn. Een politicus zei, vuur, dat moet je met vuur bestrijden. Nou, dat is niet waar, want dan krijg je een wereldbrand. Vuur moet je met water of met aarde bestrijden of het raam openzetten. Die vier. Licht, aarde, water, lucht. Lucht, aarde, water, licht. Water, aarde, licht. Lucht, water, aarde, licht. Aarde, water, lucht. Licht, aarde, water, lucht. Water, aarde, licht. Water. Als wij mensen ermee gaan werken, met die elementen, dan wordt het spannend. En het zit in alles en iedereen. In ieder verhaal. In ieder stuk muziek. In ieder schilderij. In alles wat je doet. En het zit in jou. Wat dan? Nog meer? Het is een scheppings- en een levensopdracht. Om de tuin, om deze prachtige tuin te bewerken en te bewaren. Om de tuin te dienen en te hoeden. Zo staat het. Woorden van grote actualiteit. Wat is ons werk? Wat is onze wetenschap, onze techniek, ons omgaan met de aarde, met het water, met de lucht? Is dat dienen en hoeden? Of is dat dienstbaar maken en uitbuiten om alleen zelf maar zoveel mogelijk te verdienen? Corona leert ons die vragen opnieuw te stellen. Waar gaat het nou eigenlijk allemaal om? Waar dient jou en mijn leven toe? Dat geldt ons persoonlijk en evenzeer de hele samenleving. Bij alles wat je doet is een focus nodig. Iedere muzikant, theatermaker, acteur, regisseur, trainer, ondernemer, sportman, eigenlijk ieder mens met alles wat je doet, weet dat je ervoor moet gaan. Alles wat je met plezier doet, daar zit bevlogenheid in. Passie, bewogenheid. En daar gaat het om. Niks groeit vanzelf. Elke oogst kent zijn keerzijde. En ten aanzien van ons samenleven vraag ik, maar vragen wij ons als kerk ook wel eens af, zijn wij nou allemaal zo luchtig en vluchtig aan het worden, zo waterig,
zo aards? Of is de scheppingskracht, die kracht van andere orde, Gods orde, merkbaar in de vruchtbare aarde, in ons, in jou, in mij? Is die bron van levend water in ons, in jou of mij aan het stromen? Is dat de adem die ons geschonken is? Dat is natuurlijk een geheimenis in jouw en mijn leven. Maar hieruit mag het gaan groeien, vrucht dragen. Licht, aarde, water, lucht. Lucht, water, aarde, licht. Aarde, water, licht, lucht, aarde, water, licht. Lucht, aarde, water, licht, lucht, aarde, licht, water, lucht. God zij dank. Alle elementen, ze zijn er al lang. Of God zij gebeden om die mens uit Genesis 2. Bestaat die mens? Ik ben het licht der wereld, hoor ik een tuinman veel en veel laten zeggen. Dichterbij dan het licht kan niet. Het mens zijn naar Genesis 2 stuurt ons de tuin in. Deze groene kathedraal als tuinmannen en tuinvrouwen. Er is lucht, adem, in en uit. Iedere dag Gods geest om te leven. Iedere dag het zonlicht. Het licht om te groeien. Er is water, iedere dag. Levend water, om vruchtbaar te zijn. Er is aarde, iedere dag. Een plek om te wonen. Wat een wonder. Iedere dag staan jij en ik eigenlijk midden in de pluktuin. Wij mogen vruchten zaaien, plukken, oogsten, delen. God zij dank. Amen. Er is zo waar een mooie dag, ik zie het eerste licht. Vannacht was alles donker en zag ik jouw gezicht. Een man in een zwart pak graaft ergens stil een graf. En 7 mijlen verder vaart een schip de Schelde af. Vannacht nog was de wind wild, joegen wolken langs de maan. Vandaag komt wat er nodig is om naar de andere kant te gaan. De laatste oogst gaat van het land, de mooiste dag van het jaar. En voor het huis staan 7 beslagen paarden klaar. En alle vogels van de zee vliegen langzaam met je mee. Witte reiger, pelikaan, de Schelde wordt nu de Jordaan. Er is maar 7 kilometer naar het beloofde land. Boven ons een witte reiger, zilver spar in mijn hand. De lucht is blauw, de wolken liggen op een glazen plaat. Alle baksteen is oranje als je door de polder gaat. Langs de kreken, langs de molen, we kennen alle wegen hier. Een koekoek en een kiekendief, een knotwilg en een vlier. Aan het einde van de weg, op het strand blijven we staan. Er is een pad van licht op het water, waar langs dat schip moet gaan. En alle vogels van de zee vliegen langzaam met jou mee. Witte reiger, pelikaan, de Schelde wordt nu de Jordaan. Lucht, grond, aarde, licht. En wie kan er nu weten wat je in de verte ziet?
Wel hoor ik 1000 engelen. Ze zingen voor jou een lied. En ik zie dat je verdwijnt. Waar het eerste licht nog schijnt. En alle tekens ooit gezien. Krijgen waarde nu. Misschien. Licht. Lucht. Laten we met elkaar danken en bidden. God, u komt onze dank toe in stille verwondering om wie u voor ons bent. Schepper, bevrijder, nabije. Niet te zien, wel te ervaren in de vonken zoals die van het kampvuur. Vonken van licht en liefde en hoop in zoveel onzegbaars, waardoor we ons gedragen weten en verwarmd. God, u komt onze dank toe voor de pluktuin waarin ons leven mag wortelen. Voor alles wat groeit en bloeit, de vruchten van het land, als geschenken uit de tuin die schepping heet. Wij bidden u, leer ons te geven en te delen. U komt onze dank toe voor het licht van iedere dag, als een knipoog van boven, om niet bang te zijn voor het donker. Ook niet het donkerste donker, de dood. U komt onze dank toe voor de adem in en uit. Leer ons te leven op de adem van uw geest. U komt onze dank toe voor het water, de vruchtbaarheid. En leer ons om zelf vruchtbaar te zijn. U komt onze dank toe voor de veelbelovende aarde. Land van belofte, pluktuin. Waarin wij samen met anderen mogen wonen. Aan u ligt het niet. U komt de dank toe vanwege zoveel liefde. Wij bidden om licht, inspiratie, creativiteit als het donker is. Wij bidden om grond, vastigheid onder onze voeten, als we misschien niet weten hoe verder. Wij bidden om water uit de bron, stroming als we vastlopen. We bidden om lucht, als we het misschien Spaans benauwd hebben. En te midden van alles om balans tussen de elementen die ons leven scheppen. Het decor van de tuin en mijn eigen rol. God, u deelde in liefde in de tuinman die Jezus was. Die met beide voeten op onze kostbare aarde tussen de mensen stond. Die met ons opliep en oploopt. God, we bidden om adem. Lucht, geestkracht, die alles en allen met elkaar verbindt en draagt. In lief en leed, in leven en in sterven. Amen. Mogen de weg je zeggen, volg me maar. Mogen de ster je zeggen, richt je op mij.
Mogen de aarde, het zandje zeggen, voel je gedragen. Mogen het water in de getijden van eb en vloed je zeggen, les je dorst maar. Mogen het licht je zeggen, je kunt iedere dag op me rekenen en verwarm je. Mogen de boom je zeggen, schuil gerust in mijn schaduw. Mogen de vruchten die overal groeien je zeggen, pluk me en eet me. Mogen de bloemen met hun vrolijke kleuren je pad versieren. En als je de weg kwijtraakt, geen vaste grond meer vindt, dreigt te verdrinken. Als het vuur is gedoofd en je het koud hebt op een dag zonder zon, in de nacht zonder sterren. Als de bomen en de struiken kaal zijn en je honger en dorst hebt. Als je het niet lukt om het licht of lichtpuntjes te zien. Als het donker om je heen voelt. Dat de stem Gods liefde je dan mag zeggen. Wees niet bang. Ik ben dichterbij dan je denkt. Ik zal er zijn. Wees gezegend met de liefde van God. Amen. Het verkeerde been als laatste, dat ging alvast goed. De koffie en de koek vallen zoals het moet. Ik zat vannacht te denken, dat het ook wel weer dus mag. Even een prachtig mooie dag. Niet alleen het weer, maar ook de blues en ook de rust. Vandaag hou ik alles buiten, wat normaal de boel verpest. Lang geleden dat ik het leven zo mooi glanzend zag op deze prachtig mooie dag. Geen man overboord. Ik ben vandaag gestaand tegen een onvertogen vandaag telt. En met vleugeltjes van kaarsvet vlieg ik naar de zon. Ik weet zeker dat ik het red. Ja, ik wist dat ik dit kon. En met een kop vol zonlicht naar de vrouw die op me wacht. Op deze prachtig mooie dag, op deze prachtig mooie dag, op deze prachtig mooie dag, op deze prachtig.